belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De leiders van de politieke partijen MFK en PNP hebben een uitgebreide brief geschreven aan de parlementen van de landen binnen het Koninkrijk. Daarin laten ze weten wat ze de komende 4 jaar willen bereiken. Het welzijn van de mens moet in het beleid centraal staan, zeggen de PNP en de MFK. Tegelijkertijd moet er goed samen worden gewerkt in het Koninkrijk, maar zonder ongewenste bemoeienis. De landen moeten uitgaan van hun eigen kracht, zo stellen de MFK en PNP. Op Curaçao is donderdag voor het eerst in weken niemand overleden die was besmet met het coronavirus. Dat blijkt uit cijfers die de overheid gisteren bekend heeft gemaakt. Het dodenaantal van het aantal coronapatiënten blijft ermee op 108 staan. Er liggen nu 55 mensen in het ziekenhuis op Curaçao die zijn besmet met het coronavirus. 28 daarvan liggen op de intensive care. Ook liggen er nog 4 coronapatiënten op de IC op Aruba. Er zijn 608 mensen getest en daarvan bleken er 19 corona te hebben. In totaal 97 mensen zijn genezen verklaard en het aantal geregistreerde actieve besmettingen is daarmee gezakt naar 530. Agua y corriente es esencial para nos vida diario. Y pues en Aqualectra ta honra de por servir y de contribuir al bienestar duradero de nuestra comunidad. Nos que llamamos danki para cumplir carga sempre conosco. Y que otra manera para mostrar nuestra gratitud ofreciendo una compensación. Vou conseguir registrar y aplicar tranquil via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800-0135. Muito nos te contribui na mio Curaçao. Een vreselijk drama gisteren op Aruba. Daar is een baby overleden in een auto, zo melden verschillende Arubaanse media. De vader van het kind was 's ochtends naar zijn werk in het ziekenhuis gegaan en vergat het kind naar de crash in San Nicolas te brengen. Bij aankomst op het werk vergat hij dat zijn baby in de auto zat. Na afloop van zijn dienst keerde hij terug naar de auto en trof de baby aan, die was gestikt in de hitte van de wagen. In het ziekenhuis konden ze niks meer voor de baby doen. Het Openbaar Ministerie heeft het lichaam van het kind in beslag genomen. Onbekenden hebben gisteren een grote hoeveelheid kogels afgevuurd op een huis aan de Calle Respondi Boca. Niemand raakte gewond, maar er waren verschillende kogelinslagen in het huis te zien en 2 auto's die voor de deur stonden hebben het zwaar te verduren gehad. Die moesten zelfs worden weggesleept. De politie heeft op straat voor het huis meerdere hulzen in beslag genomen en heeft de zaak in onderzoek. De afgelopen tijd is er op Curaçao veel sprake van beschietingen op huizen. Zo is er vorige week in korte tijd 2 keer geschoten op hetzelfde huis aan de Canastaweg. De politie onderzoekt de zaken, maar vindt tot nu toe in de meeste gevallen de daders niet. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Bij een schietpartij op de Tahitiweg zijn gisteren een man en een vrouw gewond geraakt. Beiden moesten medisch worden behandeld. De vrouw moest naar het ziekenhuis worden gebracht. De man kon ter plaatse door een ambulance worden behandeld. Er verscheen een auto rond 4 uur 's middags voor een huis aan de Tahitiweg en vanuit de wagen werd meerdere keren op een huis geschoten. Volgens de politie gaat het dan om een langlopend conflict. De nauwregeling voor bedrijven die in de problemen raakten tijdens de coronacrisis, is correct uitgevoerd. Dat zegt minister van Economische Ontwikkeling Steven Martina. Gisteravond liet hij weten dat er een accountantsbureau naar de cijfers heeft gekeken. Dat gebeurde op verzoek van Nederland. En alles is volgens regels verlopen, aldus Martina. Hij is blij dat op die manier de bedrijven die hulp nodig hadden ook daadwerkelijk hulp hebben kunnen krijgen.
De Emmabrug is terug. Dat blijkt uit foto's in de extra van vandaag. De Old Swinging Lady was enkele weken van zijn plaats af omdat er gewerkt moest worden aan het onderhoud van de brug. Maar gisteren werd hij weer teruggeplaatst en dat levert mooie plaatjes op. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.